Goedemorgen, Alexje. Ik kijk naar een nieuwe vlog. Het is nu dag 2. Vlog dag 2. Dag 3 voor ons eigenlijk dat we hier zijn. We staan nu in een lift. We zijn onderweg naar het ontbijt. Dus dat gaan we even doen. En ik dacht, ik begin vandaag het vloggen wel gewoon goed. Dus veel plezier bekijken. Oké, dit is dus ons ontbijt. Ik heb ei met een broodje en een croissantje. En Jason heeft een croissantje met een kokoskoekje en een eitje. Want er is niet heel veel keuze hier, maar ook niet echt wat wij denken, ja, dat is lekker. Dus dit is het ontbijtje. Sylvan is nu ontbijt halen en dan gaan we lekker samen ontbijten. Jason is al lekker bezig met zijn croissantje. Is hij lekker? Ja. Ja hoor. En ik zit nu te wachten op mijn water, want ik moet medicijnen innemen. Dus ja, dat. Dus ik zou zeggen, eet smakelijk als je ook zit te ontbijten. En veel plezier vandaag met kijken. Ontbeten. En we zitten nu even op het terrasje, even in de schaduw. En ik denk dat iedereen wel goed heeft gegeten. Dit is trouwens de achterkant. Heel mooi. Ik zal straks nog wel een stukje laten zien als we gaan lopen, hoe het er dan uitziet. Maar we gaan nu eerst even gezellig zitten en dan gaan we even iets voor Jason halen. En de terugweg zal ik wel even filmen hoe het er allemaal een beetje uitziet hier. Want het is hier best wel mooi. Maar eerst maar even rustig zitten na het ontbijt. Nu lopen we van de receptie vandaan. Dus dit is wat we zien. Super groot. En al die gebouwen die horen er ook gewoon bij. En dat is het zwembad. En er zijn nog 2 zwembaden, maar die zitten echt aan de andere kant. Oh wacht, hier heb je ook 1 en 2. Dus je hebt echt heel veel verschillende dingetjes. En we moeten hier nu naar beneden helemaal om weer terug te lopen. Dus gaan we nog even duren. We gaan zeg maar langs die winkel, zo die kant op. En dan lopen wij richting onze kamer. Ja. En Jason die is blij met zijn speelgoed. Waar is je speelgoed? Oh die! Dat is een leuke. Ja. En hier is Jason gisteravond op geweest. Dit is zeg maar het terras. En we gaan nu lekker weer teruglopen. Hier gaan wij erin als wij het ontbijt hebben en het avondeten en middageten. Nou zijn we nog nooit bij het middageten geweest, dus ik ben benieuwd of we dat vandaag gaan doen. Hier hebben we ook al zitten wachten gisteren toen we aankwamen. Eergisteren is dat trouwens. Nee, Jason. Ja. Wat? Nou, en daar heb je weer de winkel die ik net aanwees waar wij langs moesten lopen. Moeten lopen. En dan lopen we zo weer terug. Dus dat. En je hebt verschillende straatjes hier. De straatjes zijn super smal. En op bijna elke auto is schade hier zo. Dus ja. Ook niet zo gek. En gewoon ook echt elektriciteitskabels die gewoon over de weg hangen. En het zit niet eens in het huis, maar het zit gewoon erbuiten. Maar verder heeft het wel heel veel moois. En we gaan nu onderweg naar het eten.
middageten. En daarna gaan we naar het zwembad. Dus ja, dat gaan we nu doen. Niet heel veel meer. We hebben net niet heel veel gedaan. Er kwam iemand bij de deur kijken van het balkon. Maar ja, we gaan nu even middag eten, want het is al laat. Kwart over één. Dus we hebben ons al ingesmeerd. We hebben badpakken aan en zwembroeken. Zwembroeken. En dan gaan we zo lekker zwemmen. Heb je ook zin om te zwemmen, Jace? Ja. Ja? Oké, toppie. Ja, dat gaan we eerst even doen. We hebben net lekker ijskoud water gevuld in de flesjes. Het is wel ideaal dat we dat hebben staan waar je de lift uitstapt. Dat is wat ik wou vertellen. Dus we gaan nu lekker even wat eten en dan gaan we lekker zwemmen. Heel veel zin in. Yay. Oh. Bij het zwembad, dat horen jullie denk ik ook wel. En Sylvan en Jace zijn nu even lekker aan het zwemmen. Wij liggen hier bij het zwembad en hier de rest. En we hebben letterlijk hier alles staan en zo. En ja, ik lig gewoon even lekker te zonnen en hun zijn lekker aan het zwemmen. Dus laten ze maar gewoon lekker gaan. Dus Jace wil gelukkig ook steeds meer los zwemmen, dus dat is ook wel fijn. En daar is het terras en wij liggen zeg maar bij dit zwembad gewoon, dus lekker. Ja, lekker. Nu even op het terrasje, het is inmiddels 5 uur geweest. En Sylvan is een super puppy's aan het halen. Yay! En dan hebben we net daar gezwommen. En we zitten nu even lekker in de schaduw. Beter kan niet. Vind ik. Zoals jullie zien, ik ben omgekleed in dit jurkje. Kijk, tadaa. Ik ben gigantisch verbrand bij het zwembad vandaag. Kijk, ik weet niet. En zo zie je het misschien niet heel goed, maar ik ben extreem verbrand vandaag. Maar ik heb me al omgekleed, want we moeten zo eten. Om 7 uur eten ze hier. En dan gaan we nog even lopen, denk ik, of zo, of wat dan ook. Dus ik wil eigenlijk bij deze vlog alvast afsluiten. Dus ik hoop dat jullie de tweede dag vlog van de vakantie heel erg leuk vonden om te zien. Iets meer laten zien dan gisteren natuurlijk. Gisteren was de vlog heel klein. Op mijn achtergrond hoor je muziek, dus ik hoop niet dat dat iets doet met deze video. Maar... ik hoop dat jullie de vlog leuk vonden. Kijk vooral morgen ook de vlog. En ik weet nog niet wat we morgen gaan doen. Wel wat we overmorgen gaan doen. En dat wordt best wel leuk. Dus ik zou zeggen, houd in de gaten. Doe een duimpje omhoog als je de video leuk vond. En dan zien we jullie snel weer bij een volgende video. Doeg!